Let's open with a word of prayer. Holy God, we want to thank you. Heilige God, we willen u danken. For many of us, this is the Holy Sabbath. Voor de meesten van ons is dit de Sabbat, de heilige Sabbatdag. And as we worship you this day, En nu wij u aanbidden deze dag, in formal prayer, in gebed, in study, in studie and meditation of your character, en het overdenken van uw karakter, I pray that each of us will be renewed and refreshed, bid ik dat iedereen vernieuwd en verfrist mag worden. that our time with you might be a blessing. Dat de tijd met u samen een zegen mag zijn. We thank you for the privilege of the light that you have given to us. We danken u voor het privilege, voor het voorrecht dat we hebben ontvangen om het licht te ontvangen van In u. bringing us out of the world and into this glorious movement. Om ons uit de wereld te roepen in deze heerlijke beweging. You have promised us that the truth will set us free. U heeft ons beloofd dat de waarheid ons vrij zal maken. May this be our prayer today, Dat dit ook ons gebed mag zijn vandaag. that we would truly experience freedom. Dat we werkelijk vrijheid mogen ervaren. In Jesus' name, amen. In Jezus' naam. Amen. I want to welcome everybody. Ik wil iedereen welkom heten. We have two presentations today. Vandaag zullen er 2 presentaties zijn. I want to begin by looking at a few questions. Ik wil eerst een aantal vragen behandelen. Some I'll attempt to answer, some I will not. Een aantal zal ik proberen te beantwoorden, sommige ook niet. Since September Sinds september vorig jaar last year, we've been discussing our relationship to the group of people that we call the Levites. hebben we de relatie besproken, die wij hebben met de groep die wij de Levieten noemen. And that line of discussion has opened up many questions for people. En die discussie heeft veel vragen geopend voor veel mensen. And even though there are various questions that people have, Ook al zijn de vragen divers, many of them center around the following theme. vele gaan over het volgende thema. What is my role in life? What is my purpose? Wat is mijn doel in het leven? Wat is mijn rol die ik moet vervullen? People are beginning to re-question what they are doing here on earth. Mensen hebben heroverwogen, herdacht, wat is het nut hier van het leven op aarde? Seems to me either that people never knew what their purpose was, Het lijkt er voor mij op dat mensen ofwel nooit geweten hebben wat hun doel is, or that people believe they've got some new purpose that they're not sure of. of dat mensen denken dat er een nieuw doel is waar ze niet zeker van zijn. A recurring theme that I've brought up time and again over the years Een thema dat ik herhaaldelijk heb besproken in de afgelopen jaren. My translator keeps on cutting out. I don't know if it's a problem with my end or their end. I just want to point that out. Their end. Okay, so I'll carry on. One of the themes that I have discussed
over and over again Een van de thema's die ik keer op keer behandeld heb, is the subject of personal salvation. is het onderwerp van persoonlijke redding. Some people might call it sanctification. Sommigen noemen het misschien heiliging. And I've approached this subject in various ways, En dit onderwerp heb ik op verschillende manieren benaderd. from different perspectives. Op verschillende perspectieven benaderd. Some of them center around what people call practical Christianity. Sommigen noemen het wellicht praktische christelijke But it's always gewoonten. been grounded on a prophetic platform. Maar het is altijd So op een profetische a basis term that was gepresenteerd. coined as part of those studies Een van de belangrijke punten in die studies a term called the 7 steps of salvation, is wat we ook wel noemen de 7 stappen van that van de term, that redding. title was born out of this conversation, this idea of personal salvation. Deze titel is ontstaan uit die discussie als het gaat om persoonlijke And redding. so what I've done over the years, and I continue to do, Wat ik in de afgelopen jaren heb gedaan en wat ik ook nog zal gaan doen, is to discuss the plan of salvation from different perspectives, specifically 2 perspectives. is dat ik het reddingsplan vanuit 2 From the verschillende perspective of the perspectieven individual wil benaderen. Het perspectief bekeken vanuit het individu and what we might call from the perspective of the group. en het perspectief vanuit de groep bekeken. This idea of the group has got different terms, each with a slightly different nuance. En dat heeft zo zijn eigen, iedere perspectief heeft zo zijn eigen nuance. So some people might call it the great controversy. Je kan het de grote strijd noemen. Sometimes the term institution is used. Soms als het gaat om de groep wordt ook wel het woord instituut gebruikt. Sometimes the term the church is used. Soms als het gaat om de groep wordt ook de term kerk gebruikt of gemeente. And when you go to the Bible, there are many symbols that are portrayed to talk about this group phenomena. En in de Bijbel gebruikt nog veel meer andere woorden of symbolen voor die groep, die specifieke groep. At a very simple level, it's not complicated to distinguish or separate between the individual and the group. Het is niet moeilijk om te differentiëren tussen het individu en de groep. Sometimes we become confused in our modeling Soms worden we misschien een beetje verward als het gaat and om sometimes welk those model we models moeten apply gebruiken. to both the individual and the group. Soms moeten we ze beide gebruiken. Het model van het individu en van de groep. In your studies, in your meditations, In uw studies en overdenkingen, as far as you're able to, you must distinguish between the individual work and the corporate work. moet je onderscheid kunnen maken tussen het werk van het individu en het werk van de groep. This has come into sharp focus as we have been discussing the subject of the Levites. En dit is uiteindelijk de focus geworden in onze discussie over de Levieten. In more recent studies, In recente studies I've continued this idea of sanctification, of personal salvation, heb ik dit thema aangekaart en verder besproken voor persoonlijke redding. and discussed again the subject of prayer. En heb ik opnieuw het thema van gebed aangewend. And this subject of prayer has raised many questions
Dit onderwerp van gebed heeft veel vragen opgeroepen. as it always has in the past. Wat het altijd al heeft gedaan, ook in het verleden. And if I can put it this way, the cry of the people is, we don't know how to pray. En de roep die mensen hebben, de vraag die mensen hebben, is van, we weten niet hoe we moeten bidden. And even though this may appear to be a new question, it's not. En ook al lijkt dit een nieuwe vraag, dat is het zeker niet. The question that's arisen in the minds of people many times over the years. Het is een vraag die mensen in de afgelopen jaren al vaak aan me gesteld hebben. But the reason why it's come back into focus De reden waarom dit opnieuw de focus heeft gekregen, perhaps people might think in a new way, en mensen denken misschien dat er een nieuwe reden voor is is. because I think for the first time in this movement, Maar ik denk dat op dit moment voor de eerste keer in deze beweging the subject of how we deal with what we might call Eastern mysticism, onderwerp wat wij misschien oostelijke mystiek noemen. Dat thema wat we eerder Eastern besproken hebben. mysticism, Oostelijke mystiek. some people might call it yoga, Sommige mensen noemen het misschien yoga. and people are not sure if they can practice these, we'll call them these arts, or are they in conflict with our Christian faith? En mensen vragen zich af of deze praktijken, zoals van yoga, in conflict zijn met wat we een gebed noemen, met ons christelijk geloof. There's another term that's used commonly nowadays. It's called mindfulness. Andere, wat ook wel vaak gebruikt wordt, een ander woord voor hetzelfde, is mindfulness. And as I mentioned previously, the word or the term mindfulness is just a medical term for basically meditation or yoga. De term mindfulness is eigenlijk een medische term voor wat we ook wel meditatie of yoga noemen. Those terms were too religious, too quirky for the medical fraternity. So early proponents chose a different term, which was mindfulness. Zo, yoga en dat soort woorden waren voor de medische wereld te religieus. En daarom is het woord mindfulness ontstaan. Okay, I wasn't sure when my translator had finished because they keep cutting out. That's why there was the pause. So today, when you hear the term mindfulness, Het moment dat je de term mindfulness hoort, it's a sanitized, medicalized word that really just means meditation, yoga, or Eastern mysticism. dus de term mindfulness is eigenlijk een term, een medische term, die ook wel yoga of oostelijke mystiek of meditatie betekent. And when the question was asked about practicing some of those things, Als me dan wordt gevraagd over hoe we daarmee om moeten gaan, met betrekking tot die praktijken, I tried to address the subject hopefully in a intelligent and sympathetic way. dan ga ik ervan uit, dan hoop ik dat ik dit thema op een intelligente Without focusing manier upon the God benader. that you're worshipping, Met betrekking tot de God die wij aanbidden, or the system of religion, het religieuze systeem, what I chose to do waarvoor ik gekozen heb, was to try to look at what the essence that people who practice these things were trying to achieve.
De essentie, ik wilde weten wat de essentie is van de mensen die deze dingen praktiseren. And the reason I wanted to do that was not to promote those practices, Niet om de reden waarom ik dit doe, is niet om deze dingen te promoten. neither was my purpose to disparage them or trash them. Het was ook niet mijn bedoeling om deze te ontmoedigen of om ze ervan te Think weerhouden, bad about them. om kwaad over ze te spreken. My purpose was to show what's lacking in our spiritual experience, in our prayer life. Mijn doel was om te laten zien wat er ontbreekt in ons leven, zo'n geestelijk leven, en ons gebedsleven. And so that's raised this question once again. People don't know how to pray. En dat roept dus de vraag nog, opnieuw op dat mensen niet weten hoe ze moeten bidden. So I'm not going to address those questions about prayer specifically here. Deze vragen zal ik niet hier specifiek beantwoorden. But I do want to clarify some points. Maar ik wil nog een aantal dingen verduidelijken. I'm neither disparaging, which means speaking bad. I'm neither disparaging or promoting mindfulness. Het is niet dat ik mindfulness ontmoedig of dan wel aanmoedig. And I'm not saying it's wrong to have, I'm going to use the term formal prayer. Some people might call it ritualistic prayer. En ik zeg ook niet dat een formeel gebed of een gebed dat bestaat uit rituelen verkeerd is. Because those people who promote mindfulness or yoga, they are very ritualistic in their practices. Want zij die yoga of mindfulness praktiseren, zijn ook I don't want to erg... make it appear that I'm opposed to formal prayer. Deze mensen zijn ook erg formeel in hun praktijken. Dus daar ben ik niet op tegen. Ask yogic experts. Als je Yogis, mensen die gespecialiseerd zijn in yoga vraagt, they won't use this term, but it's a term that we use as Christians. zij zullen dit woord niet gebruiken, dat wij als christenen gebruiken. A life of prayer. Een gebedsleven. So it's a term that you're all familiar with, that we should have a life of prayer. Dat is een term waar we bekend mee zijn, dat we een gebedsleven moeten hebben. We should be in constant communication with God. We zouden in een constante communicatie met God moeten zijn. So simply that would mean that your existence, your being would be communicating with God 24/7. En dat zou betekenen dat je 24 uur per dag met God in gebed, in verbinding moet zijn. As soon as you start viewing that phrase, a life of prayer, in that way, Als je een gebedsleven het woord gebedsleven op die manier it bekijkt, needs to be contextualized. dan moet er context aangegeven worden. Now, yogics will have a very similar idea. En de yoga mensen hebben een vergelijkbaar idee. A person should be mindful, or they should meditate all the time. Dat mensen mindful zouden moeten zijn of moeten mediteren de hele dag zouden And de while hele dag sleep is moeten a doen. complex subject, En ook al is dit een complex onderwerp. the time that we're awake affects the time that we're asleep, and vice versa. Het is moeilijk als het gaat om wanneer je slaapt, maar als we wakker zijn, heeft het ook effect So op there de is a tijd dat je truthfulness slaapt. to the idea of having a prayer life 24/7, even through sleep. Er zit een kern van waarheid in als het gaat om 24 uur per dag een gebedsleven hebben. Zelfs wanneer je Those slaapt. yogics, like me, Zelfs de yoga mensen, zoals are ik, clear on one thing. zijn duidelijk over één ding. Even though they speak about having a mindful life, Ook al hebben ze het over het hebben van een mindful leven, they speak about the importance of setting aside time in the day
specifically for meditation. Ze zijn duidelijk dat het belangrijk is om een specifiek moment, een specifieke tijd apart te And zetten we, above de all dag the people voor of the earth, should be able meditatie. to have empathy with that idea. En iedereen zou dat idee moeten liefhebben. Because that's the essence of the Sabbath. Want dat is namelijk de essentie van de Sabbat. That's the essence of tithe. Dat is de essentie van de tiende. We don't return our tithe. We give to God God's tithe. We geven niet onze tiende, we geven de tiende van God aan And God. so we're all familiar with the idea and the logic about Sabbath. This is, we might call it holy time or special time. Hetzelfde geldt voor de Sabbat. Het is heilige tijd, of een speciale tijd. So I'm not saying there's anything wrong with formal prayer, that you pray at the beginning of a meal, you pray when you wake up, you pray when you go to sleep. Er is geen probleem als het gaat om formele gebeden bij het eten, als je naar bed gaat, There's a als je place for all of opstaat. those things. Voor die gebeden is ook een plaats. What's lacking is this idea of having deep and meaningful communication with God. En wat eraan ontbreekt is de momenten waar je diepe verbinding hebt met God. And so I wanted to clarify that point, or those couple of points. En ik wil deze punten daardoor, die wilde ik verduidelijken. So people are asking, how do they pray? Mensen vragen hoe ze moeten bidden. So the one thing I want to say is there are some techniques that we could use that are helpful, but there are no rules. Er zijn een aantal technieken die we kunnen gebruiken die ons kunnen helpen, maar er zijn geen vaste regels of zo. And one thing that I haven't discussed Eén ding dat ik nog niet besproken heb, is the connection between breathing and mindfulness. de verbinding tussen ademhaling en mindfulness. People are fearful about breathing techniques, Mensen zijn angstig als het gaat om but once again, the science ademhalingstechnieken. is really strong about the benefits of proper breathing. Maar de wetenschap is erg duidelijk als het gaat om de voordelen, als het gaat om goed ademhalen. And again, I think it's something that we as Adventists have confined to the health message or the reform message. Wij als Adventisten hebben dat misschien toegeschreven meer aan de gezondheidswetenschappen, And de have separated gezondheidsboodschap. that from our spiritual life. En hebben dat gescheiden van ons geestelijke leven. And I think part of the reason for that is many of us have separated the reforms from our spiritual life. We've compartmentalized those things. En velen hebben namelijk de reformen, de hervormingen die we in ons leven hebben toegebracht, gescheiden van ons geestelijke, spirituele leven. So a question that's come up a few times with people Een vraag die een aantal keer gesteld is. is the subject of time setting. Is het onderwerp van het tijd zetten. People want to know the time of the Sunday law and why we're not time setting. Mensen vragen zich af wat de tijd van de zondagswet is. En vragen zich af waarom we niet meer aan I think one of tijdsbepaling the doen. things that we still haven't understood or learned our lesson from Dingen die we nog niet geleerd hebben of onze lessen nog niet geleerd hebben. is the weakness or the inability of time setting Is de zwakte of de onmogelijkheid die zich in tijd bepalen zit. to produce nothing more than emotional excitement. Dat het enkel emotionele opwinding teweeg brengt. So that's one point. Dat is één. The Punt. second point is Het tweede punt wat ik wil aandragen. people want to know when the Sunday law is. Mensen willen weten wanneer
is de zondagswet. And the problem with pursuing that avenue of investigation Het probleem daarmee is dat is mensen dat that willen the weten. way inspiration speaks about the Sunday law Is dat mensen, wanneer ze het over de zondagswet hebben, can deceive you into thinking that that's a big event. kan je misleiden in zodanig dat je denkt dat het een We groot have gebeurtenis zal zijn. Collective information now We that hebben we nu, know it will not be a major event. we weten nu voldoende, we hebben nu voldoende informatie om te weten dat het niet een hele grote gebeurtenis zal zijn. Approaching 2014, the Sunday law, Als we 2014 bekijken, dat is de zondagswet, there was opposition to that. toen was er weerstand. Post 2014, Na 2014, when there was an acceptance that that study, that idea was truth, dat die studie en dat idee eigenlijk de waarheid that was. using the 2520 as a key to unlock time, that 2014 could be demonstrated as the Sunday law. Dat mensen begonnen te accepteren na 2014, dat 2014 de zondagswet was. It took us years to actually figure out what even happened in 2014, what the Sunday law was. Het duurde toen vervolgens nog een aantal jaar om erachter te komen wat 2014 precies was, wat de zondagswet precies was. And people had some really strange ideas. En mensen in die tijd hadden best wat And rare the reason ideeën. why they were strange En de vreemde ideeën die zij hadden, de is reden daarvan, because they had been warped by people's political leaning. de reden waarom ze zo afweken en zo vreemd waren, was omdat ze beïnvloed werden door hun And their politieke social overtuiging conditioning. en hun sociale toestand. This movement was run and controlled by conservative Americans. Deze beweging werd geleid en gecontroleerd door conservatieve Amerikanen. This was not just FFA. Het bestond niet alleen uit Future for America, FFA. This American conservative viewpoint Deze conservatieve Amerikaanse perspectief was shaping, molding, and had warped this movement's view bracht vorm en kneden en vormde deze of what truth beweging was, of what the Sunday law was. over wat de waarheid was, over wat de zondagswet was. And what those Americans had done was to put their personal prejudices and filter them into their prophetic message. Deze Amerikanen in de beweging hebben hun persoonlijke voorkeuren in de boodschap gemixt. In 2018, In 2018 Elder Jeff correctly understood one thing, In 2018 verstond ouderling Jeff that één he ding must zeer goed. decrease and others must increase. Dat één moest omlaag gaan en de ander moest stijgen. And when I say he, I don't just mean him as an individual. En als ik hij zeg, dan bedoel ik niet hem als individu. I mean American conservatism. Dan bedoel ik Amerikaans conservatisme In the movement. in de beweging. And what ended up happening Wat er uiteindelijk gebeurde, was that God raised up another leader from a different continent was dat God een andere leider oprichtte vanuit een ander continent. someone who had been brought up with a completely different political view of how the world is constructed.
met een persoon die een volledig ander wereldbeeld, een politiek ander wereldbeeld had. And what we began to do in this movement En wat wij in deze beweging toen begonnen te doen, was deconstruct American hegemony. was het ontleden, het ontrafelen So, van Amerikaanse hegemony means leiderschap. basically control, Of, simply put. of Amerikaanse controle. We began to realize that this is a worldwide movement with a worldwide message. We begonnen ons te realiseren dat deze beweging een wereldwijde beweging is met een wereldwijde boodschap. It's multilingual and multicultural and multi-religion. Het bestaat uit verschillende talen, verschillende culturen, verschillende religies. And so the idea of actually a literal Sunday law soon was discarded as a historical idea. We begonnen te realiseren dat het thema van de zondagswet een historisch idee was. Iets wat uit de geschiedenis Because it kwam. could not fit into a worldwide message. Want het paste niet in een wereldwijde boodschap. And that's why we've clearly understood now what the test is. En daarom begrijpen wij nu heel duidelijk wat de test is. And one of the things that came to light was that in 2014, there was not a singular event, there was a cluster of events. En een ding van de dingen die we hebben geleerd is dat in 2014 niet één gebeurtenis heeft plaatsgevonden, maar een hele serie aan gebeurtenissen. So my point is this. Dus dit is wat ik wil zeggen. If I were to give you the date of the Sunday law, Als ik jou nu de datum van de zondagswet zou geven, it would not help you. zou je niets It helpen. might get you excited, Je zou er opgewonden van raken. either happy or fearful, one of those two emotions, Je zou er blij van worden, of misschien beangstigend. Een van die twee. but it won't do much more than that. Maar meer dan dat zal het niet voor je doen. Because the next thing that people will ask, Want het volgende wat mensen dan zullen vragen, if I gave you the date, als ik je de datum zou geven, is what is the Sunday law going to be? en de mensen zullen dan vragen, hoe zal de zondagswet eruit And zien? Wat whilst I zal het might zijn? know the date, En als we dan de datum weten, I definitely don't know the event, dan weet ik zeker niet de gebeurtenis. or more accurately, the cluster of events. Of misschien, als ik preciezer zou zijn, de hele serie aan gebeurtenissen die zou moeten plaatsvinden. All we have is a general theme. Het enige wat we hebben is een algemeen thema. But what I can tell you Maar wat ik je wel kan vertellen, is that we don't have much time left. dat we niet veel tijd over hebben. So part of this question Een deel van deze vraag is the movement today failing like the Millerites failed? is deze beweging een mislukking, zoals de Millerieten Van een de- mislukking waren. Very top, the Millerites rejected the methodology and the necessary tools to calculate time. De Millerieten hadden alle instrumenten om tijd te voorspellen. And that failure brought them into a Laodicean condition, simply stated. En uiteindelijk was de mislukking, zorgde ervoor dat ze in een Laodicea-toestand terechtkwamen. And therefore they were unprepared for the Sunday law in their time, if I can phrase it that way. En daarom waren ze uiteindelijk niet voorbereid op de zondagswet die in hun tijd The zou question is, komen. are we making a similar mistake? En de vraag is, maken wij een vergelijkbare fout? When people ask a question like this, it's not normally a question, it's normally a suggestion. Als mensen zo'n vraag stellen, is dat vaak niet een vraag, maar meer een suggestie. I don't believe we are. Ik geloof niet dat dat het geval is. I don't believe we're making the same mistakes as the Millerites made. Ik geloof niet dat we dezelfde fout maken als de Millerieten. Our reliance upon time
Ons vertrouwen op tijd will not help us. zal ons niet helpen. And I think I've already given sufficient information, En ik denk dat ik al voldoende informatie gegeven heb, clues if you like, of aanwijzingen, about how to determine the nature and the timing of the Sunday law. over de natuur en de timing van de zondagswet. It's connected to the election cycle in the United States, Dus verbonden met de and the verkiezingscyclus transfer of in power Amerika. between the Democrats and the Republicans. En de overdracht van de macht tussen de Democraten en de Republikeinen. That's all the clues that we need. Dat is het enige wat we nodig hebben, de enige But aanwijzing. the waymark that's of significance for us Maar de wegmarkering die ertoe doet voor ons, and I'm not saying this, inspiration teaches it, en dat zijn niet mijn woorden, dat is inspiratie. Revelation 18, Openbaring 18. is not the Sunday law. Het is niet de zondagswet. It's the loud cry. Het is de luide roep. Sometimes people call it the midnight cry. Soms noemen mensen het ook wel de If middernachtroep. you put those glasses on Als je die bril opzet and go back and read inspiration, en je gaat vervolgens terug naar de you'll Bijbel, see that that's the constant theme where Ellen White focuses her attention. It's upon the loud cry, not upon the Sunday law. dan focust Ellen White zich op de luide roep en niet zozeer op de zondagswet. And I definitely don't know the date for the loud cry. En ik heb geen flauw idee wat de datum van de luide roep is. Okay, so another question, it's more of a theme, En de volgende vraag is meer een thema. is about bad journalism. Gaat om slechte journalistiek. I've used the word bad. Ik ben degene die het woord slecht noemt. Weak journalism, some might say. Je zou kunnen zeggen het is zwak. Zwakke journalistiek. And the reason why I think this is an important question En de reden waarom ik denk dat dit een belangrijke vraag is because I've stated many times before omdat ik al vaker gezegd heb, that there are degrees of inspiration, er zijn verschillende levels, niveaus van which means inspiratie. that there are degrees of prophets, Dat betekent ook dat er niveaus en levels different types in of prophets. verschillende soorten profeten zijn. And I've said unequivocally that I believe that journalists are prophets. En ik heb al eerder gezegd dat journalisten profeten zijn. They don't have the same nature or quality as we possess, Ze hebben niet dezelfde natuur, dezelfde karakteristieken die wij but bezitten. they are prophets. Maar het zijn profeten. I want to make an observation now. Ik wil een observatie beschrijven. Oh no, let me go with the question first. En laat me eerst even teruggaan naar de vraag. So there are various examples that are given in this question about journalism. Deze vraag heeft verschillende voorbeelden met betrekking tot journalistiek. I think I'll go with three. 3 verschillende dingen. One of them is mask wearing. Allereerst het dragen van One of them is the mondmaskers. bombing of the Nord Stream pipeline. I hope you all know what that is. En de tweede is het exploderen van de Nord Stream pijpleiding. That was a gas pipeline that went from Russia to Europe. Dat was een gasleiding die van Rusland naar Europa ging. It was called Nord Stream 2 because it was the second pipeline. Is de Nord Stream
de tweede pijpleiding. and it got bombed recently, En het last year sometime. werd recentelijk And the third example about gebombardeerd. evangelism Een andere thema met betrekking tot the evangelisatie. question didn't say this, but I'm going to say it. Bad journalism Slechte journalistiek, noem ik het. was about the source of the COVID virus. Where did it come from? Is de bron van de coronavirus. Waar kwam het So- vandaan? If you've kept up with the news, you know the three examples that I've spoken of. Als je het nieuws hebt bijgehouden de afgelopen tijd, dan ken je deze 3 voorbeelden. In fact, the first example about masks, I even posted some information on the media broadcast recently. Recent heb ik in de media broadcast heb ik wat informatie gedeeld als het gaat om het dragen van mondmaskers. So the point that's being brought up here Het punt dat is that wordt these aangekaart. journalists changed their minds. Hebben deze journalisten nu zijn die van Which gedachten means veranderd? that either they make a mistake Dat betekent of ze maken een fout and they give you bad information, en ze geven je verkeerde informatie. and then they give you good information, or it's vice versa. En daarna geven ze je goede informatie. Of het is de andere kant op. We would hope it goes from bad to good as light progresses. We hopen dat het dan van slechte informatie naar goede informatie gaat. Omdat het dan licht toeneemt. Which you all know leads to the question: En dat leidt dan uiteindelijk tot de ultieme vraag. how can you trust people who make mistakes? Hoe kun je mensen vertrouwen die fouten maken? And I think the reason why this is a really important question En de reden waarom dit een hele goede vraag is is, not because it's about should we wear masks or should we not. het gaat er niet om of we nu mondmaskers moeten dragen of niet. It goes down to the fact of how do we view prophets and their work? Het gaat erom, kijken wij naar profeten en hun werk? Can prophets make mistakes? Kunnen profeten fouten maken? Do they make mistakes? Maken ze fouten? Do they have prejudices? Hebben ze vooroordelen? Do they have a warped understanding of the truth? Hebben ze een verdraaid beeld van de werkelijkheid, van de waarheid? All of those questions were already answered Al deze vragen zijn reeds beantwoord. long before any of those 3 news events happened. Lang voordat deze 3 nieuwsgebeurtenissen plaatsvonden. There are an important set of studies Er is een serie aan studies that were done in France. die in Frankrijk gepresenteerd I'm zijn. going to go with 2018. I might have the year wrong. Ik denk dat het 2018 is, maar misschien dat ik het mis heb. And what those studies focused on En waar deze studies op gefocust waren, in preparation of this question, in voorbereiding op deze vraag, was tackling the subject of the failure of prophets. behandelde het thema als het gaat om dat And I profeten think fouten maken. good evidence was given, En ik denk dat er voldoende bewijs werd gegeven, compelling evidence, overtuigend bewijs, that William Miller dat William Miller was a bad prophet. een slechte profeet was. And I think many of us could empathize with that view. En ik denk dat velen van ons daarmee in kunnen stemmen. But what was more challenging for people who had looked at those studies Maar wat meer voor problemen zorgde bij mensen die deze studies was the bekeken, idea, what kind of prophet was Ellen White?
was de vraag over wat Ellen White voor een soort profeet was. And those studies gave a good defense discussing the idea that Ellen White was a bad prophet. En die studies gaven weer dat ook Ellen White een slechte profeet was. So the question is, when we talk about good and bad, what does that mean? Because it has to have a context. Dan moeten we natuurlijk eventjes context geven aan het woord slecht. Wat betekent het als je een slechte profeet bent? We're all familiar with the churches. We zijn allemaal bekend met de gemeente. Spoken about in Revelation 2 and 3. De gemeenten uit Openbaring 2 en 3. So I spoke about William Miller and I spoke about Ellen White. We hadden het over William Miller, over Ellen White. And we know that they, if I can phrase it this way, loosely, En wij weten dat zij, als ik het op deze manier zou kunnen zeggen, wij weten dat zij are the messengers to the church. dat zij de boodschappers tot de gemeente zijn. You know that Ellen White speaks of herself in that framework. We weten dat Ellen White zelfs op die manier over zichzelf spreekt. So I want to go from a messenger to the church of their time to the angel of the church of their time. Dus ik wil gaan van de boodschapper voor de gemeente in die tijd naar de engel van de boodschapper van de gemeente With in die Revelation tijd. 3:1, Revelation 3:14. Openbaring 3 vers 1, Openbaring 3 vers 14. Revelation 3:1. Openbaring 3 vers 1. Speaking about the church of Sardis. Die spreekt over de gemeente van Sardis. Revelation 3:14. Speaking about the church of Laodicea. Openbaring 3 vers 14 gaat over de kerk in Laodicea. Look at those two churches and lay them side by side and compare them. Kijk naar die twee gemeenten, leg ze naast elkaar en vergelijk ze. And they both have the same characteristic. En je zult zien dat ze beide dezelfde karakteristieken hebben. They both claim to be alive, Beide claimen ze levend te zijn, but they're dead. maar ze zijn dood. And when it speaks about life, Maar als het over leven gaat, this is talking about life in and of themselves, and they have a life-saving message. maar als het over leven gaat, dan gaat het over de boodschap die So it's not leven just geeft. about themselves, it's also about the message that they have. Het gaat niet alleen over hunzelf, het gaat ook over de boodschap die ze hebben. They claim to have a message of life, of salvation, Ze claimen een boodschap van leven, een boodschap van redding te hebben. but they brought a message that they gave a message that brought death. Maar ze gaven een boodschap die in werkelijkheid de dood Because bracht. as a person speaks, Want it's zoals how they think. een persoon spreekt, is hoe deze Whatever you denkt. think, you act out. Zoals je denkt, zo breng je het ook in de praktijk, zo handel je. So even though they claim to have a message of life, of salvation, their message brings death. Ook al beweer je een boodschap van leven te hebben, ze brengen een boodschap des doods. And in and of themselves, they claim to have life, salvation, but they are dead. Maar in werkelijkheid brengen ze een boodschap van dood. It's all about profession, Het draait om but their works don't follow through. waar ze voor uitkomen, maar in de werkelijkheid handelen ze anders. And those works En deze werken, deze have to be handelingen, considered personally, which is Moeten- the individual, what they think, moeten individueel overwogen worden. and corporately, the message that they're going to give.
Maar ook als een groep. De boodschap die ze zullen brengen. So when we talk about the works, it's their personal experience and the message that they're going to give, their prophetic model. Het werk is dus de boodschap die zij zullen brengen, maar ook het werk dat zij zullen doen. And both these prophets make mistakes, En beide big profeten, ones. deze profeten, maken fouten, grote fouten. They have truth. They're messengers from God. Ze hebben waarheid, het zijn boodschappers van God. But their message is so damaged Maar hun boodschap is zo beschadigd because of their personal experience. vanwege hun persoonlijke ervaringen, Instead of bringing life, it brings death. dat het in plaats van leven de dood This brengt. is not something new. As I said, these studies were done years ago. Dit is niet iets nieuws. Dit zijn studies die jaren geleden al zijn gegeven. So the point I want to make Het punt dat ik hier nu wil maken, is that when we think about prophets, dat wanneer wij over profeten we have to be nadenken, nuanced. moeten we genuanceerd zijn. We have to be realistic Moeten we realistisch zijn about the difference between humanity and divinity. over het verschil tussen de menselijkheid en goddelijkheid. And how they combine, how they join together. En hoe deze twee samenkomen. And part of those studies En een deel van deze studies and others that have been done since then en andere studies die sinds die tijd gedaan zijn, discuss the weakness of God. bespreken de zwakte van God. God's frailty. Dat God op een bepaalde manier And God's zwaktes weakness and heeft. God's frailty is the following. En dat God grenzen heeft, dat hij gelimiteerd is. Ziet er als The volgt same uit. problem we all have. Is het probleem dat wij allemaal kennen. It's our need for relationships. Is onze noodzaak voor Because relaties. relationships always will tend to weaken you. Want relaties hebben altijd de neiging om je zwakker te maken. It will weaken your ability to behave and act in the way that you know to be correct. Het verandert jouw overtuiging in handelen. We often call it compromise. We noemen het ook wel compromissen sluiten. And that is not the entirety of it, but that's part of God's weakness. En dat is niet het geheel, maar dat is een deel van Gods zwakte. God chooses, can't choose, is forced by God's nature to have relationships. Door Gods natuur wordt God gedwongen om relaties te hebben. Het is geen And that keuze, weakens maar God's ability to do things right. hij is gedwongen dat te doen. Hij heeft geen keuze. En So daarmee God's going to choose verzwakt, weak human beings. hij zijn mogelijkheden om dingen juist en correct te doen. People who are broken and have a wrong idea of the truth. God verkiest ervoor relaties te hebben met mensen. Mensen die verkeerd beeld And hebben, they have verkeerd to dingen go through an begrijpen. education process as they're doing their work. En zij moeten door een leerproces gaan, terwijl ze hun werk doen. And it's a disastrous combination. En dat is een desastreuze combinatie. It will always lead to pain and heartache En het leidt altijd tot pijn en moeilijkheden. for both partners, God and the prophet. Voor beide partners, voor zowel God als And all the people that the prophet is communicating with. de mensen. En als de mensen. So, I want to reiterate the point. Ik wil het volgende nog herhalen. Prophets have a consistent
history of doing a bad job. Profeten hebben een geschiedenis. In de geschiedenis hebben profeten Misrepresenting God altijd and making mistakes. slecht werk geleverd. Ze maken fouten en ze misrepresenteren God. Doing their agenda, not God's agenda. Ze werken hun eigen agenda uit en niet die van God. But what we must remember is that it's not malicious, it's not premeditated. Maar wat we moeten onthouden is dat het niet bewust is. Dat het, The frailty niet, of human beings. het is het gevolg van de zwakte van menselijkheid. So when it comes to the truth in this movement, Dus als het over de waarheid gaat met betrekking tot deze boodschap, onze beweging. one of the things that we need to be careful about, Een van de dingen waar we voorzichtig over moeten zijn, and I hear this all the time, en ik hoor dit heel erg vaak. what is the movement's position on subject X? De vraag die ik dan krijg vaak is, wat is de positie van de beweging And my over first dit of question dat always thema? is, who's the movement that you're referring to? En dan is mijn vervolgvraag is, wie is de beweging? Naar wie refereer je? Are you talking about one person, or are you talking about we had some kind of vote on it? Wil je de overtuiging van een persoon weten? Of wil je weten of we daarover voor gestemd And the hebben? movement's position is what the majority voted on. Als de positie van de beweging is, dat het dan de You meerderheid know van that's de never the beweging is. case. We weten dat dat nooit het geval is. So when we talk about the movement position, we all know what that means. Als we het hebben over de positie van de beweging, dan weten we allemaal wel enigszins wat dat betekent. And it exposes people to great danger. En het openbaart mensen Because the movement's position naar een groot gevaar, brengt het tot teweeg. in Want 1840 de positie van de beweging in 1840 was that God was going to come back to earth in 3 years. was dat Jezus terug zou komen naar deze wereld in 3 jaar. Now that wasn't some 300 Millerite preachers coming up with that idea. Het waren niet 300 Millerieten predikanten die dat bedachten. The movement's position was Miller's position. De positie van de beweging was de positie van William Miller. And go to 1863. 1863 kunnen we ook doen. We can blame the leaders for trashing, throwing away the 2520. We kunnen de leiders belachelijk maken omdat ze de 2520 But verworpen everybody hebben. knows who was running the church. Maar we weten allemaal wie de leider was in de gemeente. It's Ellen White. Dat was Ellen White. And Ellen White does not argue against that. En Ellen White heeft er geen enkel probleem mee. She rubber stamps it. Ze bevestigt het. So when we talk about the position of the 2520 and we want to blame certain individuals in the church, Als we het over de 2520 hebben en we willen mensen daar de schuld van geven. in English they use the term the buck stops with the boss. It means the final responsibility goes to Ellen White. Het betekent dat de uiteindelijke verantwoordelijkheid naar Ellen White gaat. So when we speak about a movement position, Wanneer we het hebben over de positie we tend to mean van de it's beweging, the statement or the position of the messenger or the angel of the church. dan hebben we het over de positie of de mening of de overtuiging van de engel van And that has deze strengths and gemeente. weaknesses to it. En dat heeft sterktes, maar ook zwaktes. So brengt bear dat met that zich in mee. mind. Realiseer je dat? Coming back to journalism, Terugkomend op journalistiek. we have become, what I want to say is careless, if not lazy, in our language. We zijn
erg lui, als ik het zo mag zeggen, geworden in ons taalgebruik. We talk about good news and bad news. We hebben het over goed nieuws en slecht nieuws. The news that's on the left or the news that's on the right. Het nieuws dat van links komt, of het nieuws dat What van news rechts is komt. safe and what news is dangerous. Het nieuws dat veilig is en het nieuws dat gevaarlijk is. But it seems to me we aren't using that term accurately. Maar ik denk niet dat we deze term op een goede manier gebruiken. I think when we talk about good and bad news or news bias, Ik denk dat als wij het hebben over goed of slecht nieuws, of de bias, die tunnelvisie die what we're not speaking about really is the bestaat. news. Waar we het dan niet over hebben is het nieuws. What we're really speaking about is people's opinions. Waar we het dan in werkelijkheid over hebben is de mening van mensen. I would like you to consider the following. Ik wil dat je het volgende in overweging neemt. The news are or is facts. Het nieuws bestaat uit The thing feiten. that actually happened. Er is een gebeurtenis die werkelijk heeft plaatsgevonden. And what we tend to call news actually isn't news. Wat wij nieuws noemen, is in werkelijkheid geen nieuws. It's people's or journalists' opinions on a subject. Het is de mening van journalisten So over I'm dat not thema. arguing, because I've already made this point, Ik heb het punt al gemaakt. that prophets bring in their prejudices, their biases into their message. They do that. Profeten vermengen hun overtuigingen in hun boodschap. But I think it's helpful if we keep clear in our mind the difference between the news, which is the facts, and the opinions, which is based upon people's biases or people's worldview. En wij hebben een beeld van het nieuws. We denken dat het feiten zijn, maar in werkelijkheid is het de mening of de overtuiging van journalisten, van mensen die daarover schrijven. Our work is not to investigate or to comment. No, it's not to investigate the news. Ons werk is niet om het nieuws te onderzoeken. Postulate between what is a good source or a bad source. Dat we moeten zoeken naar wat is een goede en een slechte bron. If everybody was unbiased, Als iedereen they would just give the facts. Als iedereen zonder vooroordeel was, dan zouden er enkel de Nou, feiten gedeeld worden. Like yourselves, I know that that is a naive view of how the world operates. En dat is natuurlijk een naïef wereldbeeld. Dat vindt niet plaats. Because the choice of words that I will use to explain the news Want de woorden die ik gebruik om het nieuws uit te leggen, tends to bring in my biases. brengen mijn vooroordelen in. So instead of saying there was a sunrise, In plaats van dat ik zeg dat de zon opkwam, which is news because it's just a fact, dat is nieuws, dat is een feit. what journalists, what prophets tend to do Wat wij, of wat profeten, of wat journalisten vaak doen, they tend to want to give their view on what that sunrise looked like, felt like, what it meant. is dat zij beschrijven wat deze zonsopkomst, hoe die voelde, hoe die eruit zag, wat de ervaring ermee was, wat die betekende. And that's where we get media bias. En dat is waar we dan de vooroordelen van de media krijgen en A zien. large proportion of all the articles that we share
on our forums een groot deel van de artikelen die wij delen op onze forums, if you look carefully, you'll see that they're opinion pieces. They're not even news. dan, als je nou goed kijkt, zijn het vaak meningen, artikelen, niet nieuws. And the other half of the articles that we share En de andere deel van de artikelen die we delen, are news, zijn in feite nieuws. but what tends to happen is that instead of just giving the facts, Maar wat je dan ziet is dat in plaats van dat ze de feiten geven, 20 people were killed, 20 mensen werden gedood, bijvoorbeeld. a journalist will say 20 people were killed by angry-looking policemen. Zou een journalist voegt er dan aan toe dat die 20 mensen gedood waren door boos kijkende politieagenten. And another journalist will say 20 people were killed by faithful, hard-working policemen. En een andere journalist zal zeggen die 20 mensen werden gedood door daadkrachtige, trouwe politieagenten. So you need to be able to see the difference between the news and those two opinions. En je moet dus het verschil kunnen zien tussen het nieuws en de meningen. Deze So twee when we verschillende meningen. approach news, we need to be really careful about distilling the facts from opinions. Wanneer we dan het nieuws benaderen en dat lezen en aanhoren, dan moeten we een onderscheid kunnen maken tussen het nieuws en de meningen die daaraan toegevoegd zijn. I say be careful about it, but you can't succeed. You will always fail. Ik zeg, wees voorzichtig, maar eigenlijk in werkelijkheid kan je niet succesvol zijn. Je zult altijd falen. Because what you need to then factor in is another element to this. Want een ander element wat je dan ook nog in ogenschouw zou moeten nemen, It's your personal biases and your personal prejudices. zijn jouw persoonlijke vooroordelen. Because you had a bad experience with police, so which journalists are you going to trust more? En als jij een verkeerde ervaring hebt, een vervelende ervaring hebt gehad met een politieagent, welke journalist zul je dan gaan geloven? Or your wife is a police woman and you trust your wife and you know what she's like, and therefore you will have another perspective of what that event was and how it happened. Of jouw vrouw is een politieagente en je vertrouwt haar en ze doet haar werk goed. Dat beïnvloedt jouw keuze voor welke journalist je zult geloven. So when you combine all of these elements Als je al deze elementen combineert, to the message, to journalism, however you want to frame the issue, als het gaat om de boodschap, als het gaat om journalistiek, maakt niet uit. there are certain things that you need to distill from all of this. Er zijn een aantal dingen die je hieruit zou moeten kunnen One halen. of them is that there are facts, there is news. Ten eerste is dat er feiten zijn. Er bestaat And that is nieuws. different to opinions. En er is een verschil met meningen, And met you need opinies. both. You need facts and you need opinions. En je hebt beide nodig. Je hebt feiten nodig en opinies. Meningen. Because when I read something in the news, Want als ik iets in het nieuws lees, I want that person's opinion of what happened as much as I want the facts. dan wil ik de mening van die persoon net zo graag horen als de Stock feiten. market went down 2% yesterday. De aandelenbeurs ging 2% naar beneden gisteren. That's the fact. I want to know that. Dat is een feit, dat wil ik weten. But what else do I want to know? Maar wat wil ik nog meer weten? What's the implications of this? Why did it happen? And where's it going? Where's it headed? Ik wil ook weten wat de implicaties zijn. Wat zijn de gevolgen? Waarom gebeurde het? En waar gaat dit naartoe in de toekomst? And that is not news. En dat is geen nieuws. That is now opinion. Dan wordt het een mening. Dan wordt And het een because I've opinie. got a vested interest in this, En omdat ik daar geïnteresseerd in ben, and I've got my own prejudices or my own views of how things are supposed to work, en omdat ik mijn eigen vooroordelen en meningen heb over hoe dingen zouden moeten werken, I will seek out
journalists or articles that are in agreement with my worldview. Dan zoek ik naar artikelen die in overeenstemming zijn met het wereldbeeld dat ik heb. And you must all see how naive, stupid and dangerous that is. En we moeten ons realiseren hoe naïef en gevaarlijk dat is. It's called confirmation bias. Dat wordt ook wel de conformatie. I have a bias and I just want someone to confirm it. Confirmation bias genoemd. Ik heb een bias en die bevestig I ik. think the stock market is going up. Ik denk dat de aandelenbeurs omhoog zal gaan. So when it dropped 2% yesterday, that's just a temporary correction. Dan is die 2% daling slechts een tijdelijke correctie. It's not the beginning of a bear market because I don't want to have a bear market. Dat is niet het begin van een recessie, want ik wil geen recessie, daar geloof ik niet in. And this is how we approach prophecy. En dit is ook hoe we naar profetie kijken. There's failure and mistakes all around. Er zijn fouten en mislukkingen overal te zien. There's plenty of blame for everybody. Er is voldoende, er zijn voldoende die we de schuld ervan kunnen geven. Je kunt de boodschapper de schuld van geven. You can blame the flock. Je kunt de kudde er de schuld van geven. Blame God. God kan je er de schuld van geven. And blame Satan. Of Satan. There's blame everywhere. De schuld ligt overal. Because people have got their own biases, their own agendas, their own views. Mensen hebben hun eigen vooroordelen, hun eigen meningen, hun eigen inzichten. So, Dus, if I believe this is the facts, this is the news, this is the truth. als ik geloof dat dit het nieuws is, What am I supposed to do with that? wat Do I share the truth moet ik er dan mee doen? Moet ik het delen? or do I not share it? Of moet ik het juist niet delen? And the problem is the following. Het probleem ziet er als volgt uit. When it comes to the movement's news, Als het gaat om het nieuws van de beweging, part of what we're doing is not just talking about the news, which is what's actually happening. wat wij doen is niet enkel over het nieuws praten, ook al is dat in werkelijkheid wel wat er We want gebeurt. to talk about the news of what's happening tomorrow, and that's not news yet. Wij willen in werkelijkheid weten wat er morgen gebeurt. En dat is eigenlijk geen nieuws. Prophecy is an extrapolation or an extension of the news. Profetie is eigenlijk een verlenging van wat we nieuws noemen. Cause to effect. Oorzaak I en know the gevolg. Sunday law is coming because that's not news. Ik weet dat de zondagswet komt. Dat is geen nieuws. That was a bad sentence. It might get translated wrong. I know the Sunday law is coming, even though that is not news. We weten misschien dat de zondagswet komt, ook al is dat geen I know it's nieuws. coming because there is news, which means it's happening right now. Ik weet dat het er aankomt, want er zijn dingen die nieuws zijn. Er zijn dingen die nu gebeuren. Ellen White calls that the agitation of the Sunday law. Ellen White noemt dat de agitation, de aanzwengeling And I think we need van. to always bear that in mind, that a future prediction has to be based upon a present experience. En dat moeten we altijd in gedachten houden. Dat de toekomst altijd gebaseerd is op Otherwise, het nieuws numerology van would vandaag. send you mad. So I could calculate the Sunday law coming 20 different times and give you 20 different dates. Als het gaat om de zondagswet voorspellen, kan ik je 20 verschillende data geven op 20 verschillende manieren, 20 verschillende momenten. When it came to the Millerite movement, Als we kijken naar de Milleritenbeweging, the only way that was working, de enige manier waarom dat the only way that the zou kunnen prediction of werken, 1843 is happening, de enige manier waarom de voorspelling van 1843 zou kunnen werken, is we call it there's a loud cry. is wat wij ook wel de luide roep noemen.
which really is news that's happening today in 1840. That's today. En dat is in werkelijkheid nieuws. Iets wat vandaag gebeurt. En dan verwijs ik even naar The problem 1840. is you've got to be able to decide or decipher what that news means. 1840 is dan even vandaag. En je moet dan erachter komen, wat betekent dat nieuws? So John Smith says that news in the Middle East means nothing. Dus John Smith zegt, dat die gebeurtenis in het Midden-Oosten heeft geen betekenis. Betekent The movement said that event in the Middle East means the second advent is in 3 years. Simply put. De beweging zegt, nee, die gebeurtenis in het Midden-Oosten betekent dat Jezus terugkomt over 3 jaar. So I want us to see this is a really complicated issue. En ik wil dat we herkennen dat dit een ingewikkeld thema is. So I gave you 3 examples. Ik heb je 3 voorbeelden gegeven. Mask wearing, Het dragen van een mondmasker. the bombing of the pipeline, Het bombarderen van de pijpleiding. and where did COVID come from? En de oorsprong van het coronavirus. And if you trace the news of all of those 3 issues, En als je het nieuws traceert van deze 3 thema's, no one knows all the facts at Dan the weet- beginning. dan weet aan het begin niemand alle feiten. In the middle, In het midden and even today, we can't say that we're at the end. en zelfs aan het einde, nu, of zelfs vandaag, kunnen we niet zeggen dat we So- aan het einde zijn. Dat we alles So weten. even now, we don't know all the facts of any of those 3 things. En nu zelfs weten we niet alle feiten met betrekking tot deze 3 thema's. The closest one that we can get to is on mask wearing. Degene waar we het meest van zouden kunnen moeten The weten is die problem with van that is de if you look at the mondmaskers. research that's done on mask wearing, Het probleem alleen is dat als je kijkt naar het onderzoek wat gedaan is met betrekking tot mondmaskers, het dragen daarvan, it's complicated. dan is dat zeer ingewikkeld. And everybody wants a simple message. Iedereen wil een simpel antwoord, een simpele And what boodschap. people assume at the beginning En wat mensen aannemen in het begin, ends up changing or evolving as new information comes along. is dat er nieuwe informatie aan toegevoegd wordt. So the subject of mask wearing, it shouldn't come as a surprise that the recommendation changes. Met betrekking tot het mondmasker, dragen van mondmaskers, zien we dat er meer informatie aan You need toegevoegd to wordt. En dat remember that why are people wearing masks? we moeten goed onthouden waarom dragen mensen mondmaskers. It's to stop viruses entering into your system. Het is om virussen tegen te gaan. So therefore you need to understand how the viruses enter. En dan moet je dus weten hoe die virussen binnenkomen. And this is not complete, so I'm going to say it simply. En dit is niet volledig. Ik zal het eenvoudig houden. The viruses piggybank or are carried on moisture, or we'll call it water droplets. En we weten dat die virussen door waterdruppeltjes gedragen worden. And those water molecules are of different sizes. They could be droplets or they could be vapor. En die waterdruppeltjes kunnen werkelijk druppeltjes zijn, maar het kan ook waterdamp zijn. The difference between rain and fog. Bijvoorbeeld het verschil tussen regen en mist. You don't say that it's raining, you don't say that it's pouring fog, because fog will remain stationary. We zeggen niet dat het mist regent, want mist blijft hangen. Because it's about particle size. Het gaat om de grootte van de And vochtdeeltjes. viruses can sit on small pieces of water and larger pieces of water. En virussen kunnen zich vastgrijpen aan kleine waterdeeltjes en grote waterdeeltjes. So when it comes to the viruses entering into your body, they're going to come in 2 ways. Het binnenkomen van de virussen kan op 2 manieren. On big water particles and on small water particles. Grote waterdruppels en kleine waterdruppels. And masks will only help you with
viruses that are on big water particles. En mondmaskers helpen je alleen als het gaat om grote waterdruppeltjes. And the way they help the most En de manier is Ze- not ze- from helping the victim, but it's helping the perpetrator. ze helpen niet zozeer het slachtoffer, maar de dader. It's to stop the water particles in the person who's got the virus spreading to other people. It's to contain their water particles. Dus het gaat er meer om dat degenen die ziek zijn hun waterdeeltjes bij zich houden. Niet zozeer dat de ander ze inkrijgt, And if inademt. someone doesn't wear a mask and they sneeze in front of you, the mask can help stop the bigger water particles as well, of course. En natuurlijk is het zo dat als iemand ziek is en die heeft geen mondmasker en die niest, dat de grote waterdruppels ook kunnen masks tegengehouden do worden voor een nothing mondmasker. for small water vapor, small water molecules. Het is moeilijker voor mondmaskers om kleine waterdruppeltjes tegen te houden. The way to tackle that is through ventilation. En de manier waarop dat moet behandeld worden is ventilatie. Which is a completely different protective mechanism than mask wearing. En dat is een volledig andere manier van bescherming dan het dragen van een mondmasker. So the whole subject of mask wearing is complicated, to put it mildly. Het onderwerp met betrekking tot mondmaskers, het dragen ervan, is ingewikkeld, complex. So the facts are, Maar de feiten zijn, mask will help a little bit, het dragen van mondmaskers helpt een klein beetje. and then it becomes to opinions and biases. En daarna volgen meningen en vooroordelen. How do we approach the subject of masks? En hoe And that's why you get this ebbing and flowing of different information of mask, good or bad. En hoe gaan we dan om met die maskers? Dat is dan heel erg afhankelijk van meningen en dergelijke. The pipeline that got bombed. Volgende, de pijpleiding die gebombardeerd werd. Who's against the pipeline? Wie is tegen de pijpleiding? They must be the perpetrators. Dan moeten zij wel de daders zijn waarschijnlijk. The problem is there are plenty of people against the pipeline. Het probleem is, er zijn veel mensen tegen deze pijpleiding. The Russians, the Americans, the Europeans, the Ukrainians. There's 4. De Russen, de Amerikanen, de Europese landen en de Oekraïners. And we'll throw in the Chinese for good measure. En zelfs de Chinezen, als je wil. So I will assume it's the Russians. En ik ben een Europeër, dus ik zeg de I Russen. don't have any facts. Ook al heb ik geen feiten. That's not news. Dat is geen nieuws. So as more evidence comes to light, Maar als er dan vervolgens meer bewijs komt, the story will change. verandert het verhaal. So you need to ask yourself a question. En nu moet je jezelf de vraag stellen. What do you do with the news now? Wat doe je nu met het nieuws? Hoe ga je daarmee om? Do you throw it away and say, well, it always changes. You just can't trust these people. It's a waste of my time. Je kunt zeggen, nou, dit is een verspilling van mijn tijd. Die mensen die veranderen continu van mening en van inzicht. Hier besteed ik geen tijd aan. Because this is the very same question Want dit is precies dezelfde vraag that you need to ask of yourself die je aan jezelf moet stellen when it comes to your relationship to the movement, to the message. als het gaat om jouw relatie met de beweging en met de boodschap. Does the message change? Verandert de boodschap? Yes. Ja. Is light progressive? Is licht Yes. vooruitstrevend? Ja. Do mistakes happen? Zijn er ook fouten? Yes. Worden er fouten gemaakt? Jazeker. The 2 examples I gave was Miller and White. De 2 voorbeelden die ik gaf waren William Miller en If Ellen you White. don't go back to that foundation, Als je niet terugkeert naar dat fundament, it becomes all too easy to attack Elder Jeff or Elder Tess. wordt het heel makkelijk om ouderling Jeff en ouderling Tess And me, if you te like. bekritiseren. En mijzelf, als je wil. So human beings
are learning. Oftewel, mensen leren. The prophets of God are learning. De profeten van God leren ook. If you're not willing to accept that, Als je niet bereid bent dat te accepteren, I don't know what hope there is for you. dan is er weinig hoop voor je. I don't know how you view yourselves, if you consider yourself a Seventh-day Adventist and what that actually means to you. Ik weet niet hoe je zelf naar jezelf kijkt, of je een zevende dag Adventist beschouwt, of hoe je naar jezelf kijkt, dat weet ik niet precies. But all of us see that we have taken those truths of Adventism and we have modified and changed them as new light has come. In ieder van ons ziet dat de waarheden van het Adventisme hebben wij met ons meegenomen en hebben ze aangepast When this movement op basis van began, het licht dat we ontvingen. members who had joined considered themselves as Adventists. En de mensen in deze beweging, mensen die zich toevoegen aan deze beweging, beschouwen zichzelf als Adventisten. But they said that Adventism was teaching error Ze zeggen dat het Adventisme error and the movement dwaling had the truth. verkondigt. En dat de beweging de waarheid heeft. I agree with all of that. Daar ben ik het mee eens. But truth is never static, it continues. Maar waarheid is nooit, staat nooit stil. Het beweegt. Why is this so important? Waarom is dit zo belangrijk? I've discussed the subject of journalism. Ik heb het onderwerp van journalistiek besproken. And I've tried to connect how we approach journalism to how we approach prophecy. En ik heb geprobeerd journalistiek met de profetie te kunnen verbinden. Try to show the difference between news and opinion. Ik heb het geprobeerd uit te leggen, overeenkomsten met journalistiek en I nieuws tried to en show that mening. everybody has a bias, even you. Ik heb en me. geprobeerd uit te leggen dat iedereen een vooroordeel heeft. Zelfs profeten. And all of these things feed into a wider problem that we have. En al deze dingen leggen een basis voor een probleem, een thema dat wij There's a balancing act that we have to all participate in. En er is een inbalans die... You've seen these statues of the God of Justice. We hebben wel eens die standbeelden gezien And van de God often they van hold justitia. a scale or a balance in their hand En die heeft altijd een weegschaal in haar handen. as they balance the information, the facts, to make a decision. Op die weegschaal balanceert ze de feiten en het nieuws en de inzichten. Om And een you'll see beslissing te that maken. often those statues are blindfolded. En vaak heeft justitia dan ook een blinddoek om. Which is a joke, Wat in werkelijkheid natuurlijk een... because it's meant to portray that justice is unbiased, and we know it never is. Wat natuurlijk niet waar is, want het doet voorkomen alsof rechtvaardigheid zonder vooroordeel plaatsvindt. En dat is natuurlijk niet waar. You and I need to be careful and we need to be balanced. We moeten gebalanceerd en voorzichtig zijn. And the balance is this. En de balans zit hem hierin. Do we believe in the prophets that God has sent to us? Geloven wij de profeten die God naar ons heeft gestuurd? You might call them the angels. Misschien noem je ze de engelen. The simple answer, I guess, would be yes. Een eenvoudig antwoord zou bijvoorbeeld ja So zijn. whilst holding on to that truth for yourself, Als je aan die waarheid dan vasthoudt, that belief, dat geloof, are you willing to also hold another concept? ben je dan ook bereid een ander concept That those te prophets accepteren? can be making mistakes Dat ook profeten fouten kunnen maken. and have taught things that are incorrect or En dat- partially incorrect. Dat zij dingen onderwijzen die misschien gedeeltelijk... Now, I'm not verkeerd setting you zijn. up for something, like I'm going to dump some news on you. That's not what I'm trying to do. Het is niet dat ik je nu voorbereid op iets, voor iets dat ik je wil vertellen. Dat is niet het geval.
But combined with this question on journalism and how we approach it, Maar journalistiek en hoe wij dat benaderen. we have to have confidence in good journalism. Maar we moeten vertrouwen hebben in een goede But journalistiek. we have to acknowledge that the news develops, it changes as new information comes to light. We moeten weten dat nieuws ook ontwikkelt en dat nieuwe inzichten worden verkregen. The good thing, not a bad thing, that the news develops, it gets refined. Het is iets goeds dat het nieuws zich ontwikkelt. Dat het... I'm happy as I see the news changing and developing through time on any particular subject. Ik ben blij om te zien dat het nieuws zich ontwikkelt door de tijd heen, op welk onderwerp dan ook. People have asked the question. Mensen hebben mij de vraag gesteld. What's all this stuff about the Levites? Hoe zit het nou precies met betrekking tot de Why is it Levieten? such a big issue? Waarom is dat zo'n groot thema? One of the reasons it's a big issue Een van de redenen waarom dit zo'n groot thema is because we're living in the dispensation of the Levites, if I can say it that way. is omdat we in de dispensatie van de Levieten leven, als ik het zo zou kunnen zeggen. But already nothing looks like we imagined it was going to look like. So that has to bring you to your knees Dus dit moet je op je knieën brengen, in prayer in gebed. and to question En jezelf afvragen, the models that you have been using. om jezelf af te vragen And that's of what de I've been modellen die je trying to do gebruikt in hebt correct discussing the zijn. Levites. En dat is het thema van de Levieten. And I am surprised that people are worried about being challenged. En het verrast mij dat mensen bezorgd zijn als ze uitgedaagd The worden. first thing people ask is, does that mean we made a mistake? Betekent dat dan dat we een fout hebben gemaakt? Vragen mensen zich af. And I don't know why people approach it that way. En ik vraag me af waarom mensen het Because zich for me, zo it benaderen. just seems a glorious manifestation of the revelation of truth. En voor mij lijkt het meer op een glorieuze ontwikkeling van I'm de waarheid. positive about change. I'm not negative about it. Ik sta positief tegenover verandering en niet negatief. So what's going to happen, Dus wat gebeurt er vervolgens? and it's already begun, En het is al begonnen when it comes to the subject of the Levites, als het gaat om het thema van de Levieten. Revelation 7 Openbaring 7 and the 144,000, en de 144.000. and who's going to live and who's going to die. Wie zal er leven? Wie zal er sterven? And is there going to be mass execution at the close of probation? Zullen er massale executies plaatsvinden bij de sluiting van de genadetijd? And who's special and who isn't? Wie is er speciaal en wie is dat niet? Who's going to get translated and who isn't? Wie zal opgenomen worden en wie niet? All of these things are now being challenged Al deze dingen, daarin worden we nu uitgedaagd. because we see that the model that we have about the Levites already is not fit for purpose. We weten namelijk dat het model van de Levieten, niet geschikt is. Today, Vandaag de dag. which is the news. Het nieuws. The news is the Levites aren't coming in. Het nieuws is dat de Levieten komen niet. People don't like it when I say that. Mensen houden er niet van als ik dat zeg. So I'll just say lots of Levites aren't coming in. En dan zeg ik, niet veel Levieten zullen komen. So then we all have our biases and our opinions. En dan hebben we vooroordelen en mening. But based upon today's news, Maar gebaseerd op het nieuws van vandaag we make predictions. maken we voorspellingen. And we've all predicted about the Levites and the Nethinims. En we hebben allemaal voorspellingen gemaakt. Over Levieten, And over if the Nethinims. news today looks different, En what als does that mean for the prophecy in the future?
als het nieuws er vandaag anders uitziet? Hoe ziet dan de toekomst eruit? De You profetie. might view this in the following way. En jij zou dit, je bekijkt dit misschien op de volgende manier. They made a mistake about the priests, Levites, and Nethinims. We can't trust these people. They don't know what they're talking about. Misschien zie je en zeg je, ach, ze maakten een voorspelling over de Levieten en de Nethinims. En nu denken ze er anders over. We kunnen deze lui niet That's based upon niet your geloven. opinion or your bias. Dat is gebaseerd op jouw mening, op jouw vooroordeel. Or you can have another bias. Je kunt ook een ander vooroordeel hebben. I've gone through this, not me, but I'm speaking of you. I've gone through this many times before. Ik ben hier vele malen doorheen gegaan. Ik heb dit vele malen meegemaakt. The light grows. Het licht neemt toe. Truth develops. De waarheid ontwikkelt zich. What I thought was correct before, the idea, gets changed and modified. Datgene waar ik eerst dacht dat wat correct was, wordt vervolgens veranderd. Me, perhaps not like you, Ik, misschien niet jij, have never been concerned about going from one prophet to another prophet. het is nooit bezorgd geweest om van één profeet naar een andere profeet te I gaan. see it as a continuum. Ik zie het als een geheel, als een vooruitschrijdend. I don't view it that Elder Tess has corrected Elder Jeff's mistake. Ik zie het niet zo dat ouderling Tess, ouderling Jeff zijn fouten heeft Because Elder verbeterd. Jeff, if he had stayed long enough, could potentially have corrected his own mistake. Ouderling Jeff had zijn eigen fouten zelf kunnen verbeteren als hij langer was gebleven. So if we feel comfortable with that idea, Als wij dat prima vinden, that we can self-correct, dat we onszelf kunnen verbeteren, that we don't need to throw people away because they said something wrong, dat we mensen niet hoeven af te schuiven omdat ze misschien iets verkeerd hebben gezegd. none of you throw Ellen White away, and she did plenty of things wrong. Niemand zet Ellen White aan de kant, ook al heeft zij veel dingen verkeerd gezegd. You intelligently understand and explain it. We moeten het intelligent en logisch kunnen verklaren. So when it comes to the subject of the Levites Dus als het over de Levieten gaat and their role in end-time prophecy, en de rol die zij spelen in are the part eindtijdprofetie, 144,000, will they die? How is the death going to work? Will they be translated? How does that work? zullen ze bij de 144.000 zijn? Zullen ze sterven? Zullen ze opgenomen worden? Hoe werkt dat allemaal? Hoe ziet dat eruit? If you're like me, Als je zoals ik you'll bent, allow the truth to explain things to you. dan sta je toe dat de waarheid You'll dingen bring your uitlegt. past experiences with you, Je brengt de ervaringen uit het verleden met je but mee, they won't shackle you maar ze zullen je nooit, because if you allow the past to shackle you, ze zullen je nooit belemmeren. Want als ze dat you'll doen, continue to believe a lie and you will die. zul je altijd een leugen blijven geloven en zul je sterven. So I'm willing to discuss, explore, and research what the future looks like. Dus we zullen altijd blijven bespreken hoe de toekomst eruit zal zien. Based upon a re-examination of inspiration and based upon the news. Gebaseerd op inspiratie en op het nieuws. When I say news, in this context, it's not the newspapers. Als ik nieuws zeg, dan bedoel ik niet de kranten, de media. It's the facts of what's happening, not why it's happening. Het zijn de feiten, het zijn de feiten die gebeuren. Levites de aren't coming meningen. in, that's a fact. De Levieten komen niet, dat is een feit. We could argue they're going to come in tomorrow. We could argue that we've got our dates wrong. There are plenty of arguments, which are all opinions, but we know what the fact is. We hebben allemaal een mening. We kunnen zeggen, ze kunnen morgen komen, ze kunnen overmorgen komen, en ze kunnen op een andere manier komen. Maar dat zijn meningen, dat zijn... If our framework is correct, We weten allemaal wat de feiten zijn. Als ons I framework believe that it is,
correct is, en ik geloof dat dat zo is, then we're in the time of the Levites. dan zijn we in de tijd van de They're Levieten. not coming in. Ze komen niet. So our view of what we in the past called prophecy, but today we call news, was wrong. Dan is hetgeen wat we in het verleden profetie noemden, en vandaag noemen we nieuws, dan was ons And based profetie van upon het today's verleden news verkeerd. Gebaseerd op het nieuws van vandaag and my bias, en mijn vooroordeel, my prejudice, mijn vooroordelen, that the framework is correct, dat het framework that I believe correct and is, trust in the truth that Elder Jeff and Elder Tess have taught, dat ik geloof in de waarheden die Elder Jeff en I'm willing ouderling Tess hebben gedeeld, personally to explore what the future of the Levites looks like. dan zijn wij geroepen om de toekomst van de Levieten te onderzoeken. And if it changes, En als dat dan it really verandert, does not trouble me or worry me. zorgt dat niet voor problemen voor If mij. it doesn't change, that's good. En als het niet verandert, is het ook prima. But I've got enough experience to know that, I will just say it this way, it will change. Ik heb genoeg ervaring om te weten dat het zal veranderen. Our parabolic view of end-time prophecy is childish and immature. Ons beeld van het einde van de wereld is kinderachtig, is And it will incompleet. look different to what each of us believes or En het zal have er believed. anders uitzien als ieder van ons gelooft of heeft geloofd en heeft geloofd. Don't be fearful of change. Wees niet bang voor verandering. Don't be fearful of the development of truth. Wees niet bang voor de ontwikkeling van And waarheid. accept the frailty of humanity, En accepteer de particularly the broosheid. humanity of the angels, En accepteer de broosheid van de as menselijkheid well van as de your mens. own frailties. En de broosheid van de engelen. Let's pray. En je eigen. Amen. En laten we bidden. Holy God, we thank you. Heilige God, wij danken u. As we discuss the questions and the thoughts that are troubling us, We bespreken de gedachten, de vragen die ons I bezighouden. thank you that you are mindful of our frailty and you are sympathetic. Ik dank u dat u zo sympathisch bent en met ons meeleeft over I thank de you for the mercy bezorgdheden die that wij you show hebben. upon me and each of us. Dank u voor uw genade die u aan mij hebt bewezen, aan en ieder van ons. I would ask that you would bless us Ik bid dat u ons zegent and you would help us to be mindful dat u ons helpt om mindful te zijn of our biases, van onze of our vooroordelen. prejudices, Van onze vooroordelen. and that you would help us to be honest, Dat u ons helpt om eerlijk te zijn. intellectually honest. Dat we intellectueel eerlijk zullen zijn. And rather than seeing change as something dangerous and to be pushed aside, In plaats van dat we verandering als iets gevaarlijks en but engs we would see beschouwen, that the development and the changing truth to be a revelation of yourself. dat we de verandering en de ontwikkeling als een openbaring van u mogen May zien. each of us continue to be faithful and true. Dat een ieder van ons toch trouw mag blijven in de waarheid. We ask in Jesus' name. Amen. We bidden in Jezus' naam. Amen.